En ze zorgen er goed voor dat we genoeg krijgen. Eigenlijk al een goed size lint denk ik in de zomer. Ben ik hier eerst kwam als hulp eigenlijk gewoon in de zomer, als zomerhulp. Want die mem werken hier toch? Ja, mijn man werkt hier, ja. Die, nou ja, een mooi bibaantje natuurlijk. En, het is wel leuk met de meesten in de bier. Het is echt een leuke bibaan omdat het was. En zij ben eigenlijk die overman direct wel heel wat bij kwam. Simmer na simmer steeds bij een PM. Ja, zij is daar ook begonnen. Ja, doe best die echt met vrienden. Dus ik ben net alleen die collega's, maar ik ben echt vriend best van alles met beleefd hast. Dus daar had de grootste gesprekken vaak op werk. Dus dan bloot het vaak net alleen over gewoon de werkzaamheden, maar echt hoe de alledaagse dingen. Dus, Hoe het zwieren weekend is. Ja, zwieren weekend, ja. En uiteindelijk vriendschap met mensen die volle ouder binnen als die zelf. Het is net een kameraad, dit ben net mijn kameraden als hoe ik mij het weekend bewijzen van mijn kameraden even het terras op je. Maar toch gaat hier ook wel weer een hele bijzondere baan bij. Het is heel bijzonder om te omschrijven, maar na een paar jaar, die bij mensen die ben je al toen ik hier kwam, die gaan me als een lidsbaasje hier wat zij hier in zien groeien, zeg maar. Dan is het wel heel mooi dat als je wat er uiteindelijk uitkomen kan en wat voor band dat je hier met zo'n oudere mensen opbouwen kan. We hadden hier zo'n basis wat en die man die waren goed. Ja. Jonge baas en tot oud. En ze zorgen er goed voor dat we genoeg krijgen. Hartstikke mooi.